Voor het wetenschappelijk onderzoek naar de Friese taal, geschiedenis en andere thema's had de Friese Academie de laatste jaren heel iets minder geld gekregen. Nou is er een kritische minimum is bereiken en dat moeten we omdraaien. En dat is een van de grote uitdagingen die we voorstellen. Hoe draaien we dat om? Hoe kunnen we toch met wat minder middels toch diezelfde kwaliteit bereiken die we graag hebben willen? Brandt is zo'n een paar maanden de nieuwe directeur-bestuurder van de Friese Academie. En hij vindt dat het roer om moet. Ik denk dat het tegenwichtig is dat we een soort externe projecten binnenhellen. Daar hebben we ervaring mee. De oude Ieren hebben we altijd 1 miljoen aan projecten binnenhellen. Nou, op dat niveau willen we graag bloeien en dat moet ook wat meer worden. Het personeel moet aan de slag om meer extern geld binnen te halen. Dat geldt ook voor de nieuwe mensen. Er moeten 4 voltijdsbanen voor wetenschappers bij komen. Dat is nodig om als Friese Academie ongezend te houden. De kennis hebben we in huis en de Friese casus, de Friese kieders, het Friese verlenen of de Friese taal binnen echt thema's die ik internationaal wat te zeggen hebben. En dan moeten we bij naar buiten gaan. Opvallend is dat er op het stuit wel miljoen geïnvesteerd worden in nijbouw. Wie het net verstandig was om misschien dat geld in het personeel te steken? Dit geld komt van buiten. Uw eigen vermogen, uw eigen geld, uw eigen lump sum wordt hier en dan net aansprutsen om die nijbouw te realiseren. Dat geld komt van de KNW, van het Rijk, van de provincie en van een stichting. Die het u stiepen om die nijbouw te realiseren, zonder dat het ten koste gaat van uw eigen wetenschappelijk werk. De nijbouw is ook nodig. Als goed onderzoek waan was, moest ik ervoor zorgen dat de wetenschappers in een hele goede, moderne omjouwing zitten.